Eindhoven telt tientallen maatschappelijke organisaties. Maar wat doen zij eigenlijk en wie werken er? In Mensenwerk nemen we elke week een kijkje achter de schermen. En vandaag zijn we te gast bij het GGZE. Mijn naam is Barbara Kerkhoffs en ik ben coördinator bij Baby Extra. Baby Extra richt zich op het bevorderen van de band tussen ouders en kinderen in hun eerste levensjaar of ouders die zwanger zijn. En het bevorderen van die band, dat is goed voor de ontwikkeling van een kind. En bovendien is dat goed voor het voorkomen van hechtingsproblematiek. En als ouders zich meer gaan richten op de band tussen hun en hun kindje, dan kunnen ze ook meer genieten van het ouderschap. De doelgroep van Baby Extra is eigenlijk drieledig. Je hebt ouders die een tijdelijke dip hebben tijdens de zwangerschap of tijdens hebben een zware bevalling gehad bijvoorbeeld. Er zijn ook ouders die zich onzeker voelen of die merken dat ze niet genieten tijdens het ouderschap. En we hebben ook een groep ouders die psychische of psychiatrische problemen hebben en die ondersteuning nodig hebben bij het ouderschap. Mensen worden doorverwezen, zowel door huisartsen als consultatiebureauartsen als specialisten. Alle mogelijke artsen en de wijteams. We bereiken niet iedereen die bij ons terecht zou kunnen komen, helaas. Omdat heel veel mensen toch ook denken dat het niet zo erg is wat ze meemaken. En de bekendheid van Baby Extra zou ook nog wel wat beter kunnen bij artsen en specialisten. Nou, we beginnen altijd met een welkomstgesprek en dan komen mensen echt bij ons thuis of we gaan naar mensen thuis toe. En daarin gaan we ook echt gewoon vragen hoe is het nou met jou en hoe doe jij dat? Hè? Want op het moment dat jij zelf kopzorgen hebt om het een of ander, hoe doe je dat dan? Hoe ben je dan een goede ouder? Hè? En daar gaan we op zitten. Wij zitten niet alleen op het stukje psychiatrie of psychische kant van de ouder. En wij zitten ook niet op het stukje ontwikkeling van de baby alleen. Maar wij zitten ook op het stukje ouderschap. En dat maakt ook meteen het unieke van Baby Extra, dat we een samenwerkingsverband zijn. Hè? Dus we werken samen met de combinatie jeugdzorg, met Corijn, Zuidzorg en het Maxima Medisch Centrum en het Catharina Ziekenhuis. Het coördinatieschap doe ik ook samen met Marion Mertens van de combinatie jeugdzorg. Wij leren ook heel veel van elkaar. Nou, ik ben mede-coördinator van Baby Extra vanuit combinatie jeugdzorg. Ik ben bij combinatie jeugdzorg werkzaam als opleider video-interactiebegeleiding en ambulant hulpverlener. En die expertise breng ik mee in het Baby Extra team. Vanuit combinatie jeugdzorg kijken we heel erg naar de ontwikkeling van de baby en het contact wat de baby maakt met de ouder. En wij zijn heel erg thuis in het in beeld brengen van die contactinitiatieven in de beelden. En door die heel erg uit te vergroten, staat een ouder veel meer open voor het contact dat de baby wil maken. En we weten dat dat gewoon heel goede invloed heeft op de ontwikkeling van de baby, als dat contact tussen ouders en baby goed verloopt. Nou, ik moet zeggen dat ik elke keer weer als ik naar zo'n contactfilmpje kijk met een ouder, gewoon heel erg geniet van wat een baby allemaal al laat zien. En als ik dan zie hoe die ouder weer naar die beelden kijkt en het gevoel weer krijgt bij die baby, ja, daar doe je het voor. Dan beginnen we dus met een welkomstgesprek en dan gaan we kijken hoe is het met jou, hè? En hoe doe je dat met het ouderschap. Vervolgens maken we een filmpje van een contactmoment tussen ouder, want het kan ook een vader zijn of een moeder, hè? Ouder en kindje. Dat gaan we helemaal bewerken, dat filmpje. Daar zetten we tekstjes onder en daar zetten we stilstaande beelden en soms slow motion in. En dat gaan we terugkijken. En je weet hoe het werkt bij Baby Extra, dat is je tweede kindje dat bij Baby Extra komt. Of waarmee je met Baby Extra komt. Dus we gaan gewoon eens terugkijken. En op het moment dat we dat terugkijken met ouders, dan zien we eigenlijk al een heleboel gebeuren vaak. Dan zien we al van, oh wauw, ik doe het eigenlijk helemaal niet zo slecht. Hè? Want we laten zien hoe een kindje contact maakt en hoe zij erop reageren. Hij is anders dan die andere, dus dan kreeg ik wel zo'n beetje zorgen en ongemak. Ja. En daarom koppel ik het even terug met jou. Oké. Okay. Nou, we gaan gewoon een stukje kijken. Hier zie je iets heel moois gebeuren. Jij steekt je tong uit en je ziet hem echt kijken zo van wat gebeurt hier, wat doet ze? Nou, daar moet hij even over nadenken, dus dan zie je hem dadelijk wegkijken. Gaat hij zelf een beetje oefenen. En daar zie je hem. Ja, tong uitsteken, ja. Gewoon zekerheid en onrust wegnemen, dat was het eigenlijk zo'n beetje. Probeer een hartstikke goede moeder te zijn en perfect wil ik niet zeggen, maar ik probeer gewoon mijn kinderen gelukkig te maken en kijk dat ik het een beetje de ballen omhoog kan houden. En dan gaat de ene dag wat beter dan de andere, dus ik doe het niet zo slecht, denk ik.
dat besef, dan weet je gewoon dat je een verschil hebt gemaakt in die band met die moeder of vader en kind. Dus dat, ja, ik vind mijn werk heel mooi.